Dit zijn de kleine tegenslagen des levens. Komt wel goed. We zijn terug op de Diepenbrokstraat. Het groot onderhoud aan de straat is bijna klaar, maar voor het zover is, komt er nog een afsluiting aan voor het verkeer. Vervelend. Ze zijn volgens mij al best wel lang bezig. Het is wel een beetje chaotisch. En hopelijk dat het snel klaar is. Ik denk dat ik gewoon lekker doorkachel en ergens probeer naar links te komen. Dit zijn de kleine tegenslagen des levens. Komt wel goed. Werkzaamheden lopen op het einde nu. We hebben in totaal in een jaar tijd 5 weken vertragingen opgelopen. Dit is mede ontstaan door extra werkzaamheden van Waternet en werkzaamheden voor de groeiplaatsverbetering van de bestaande bomen. En begin mei zijn we gereed. Ja, ik kom hier elke dag wel langs met mijn hondje, want ik ga naar het Beatrixpark. Dan heb je er natuurlijk niet zoveel last van, omdat je loopt. Ik snap wel het verkeer, want het duurt vrij lang. En het moet gewoon gebeuren. Hè? Het zijn werkzaamheden die nodig zijn voor verbetering. Prachtig. Heeft er geen last van gehad? Nee hoor. Nee hoor, een beetje oplopen, maar dat maakt niks uit. Beetje omfietsen, maar ja, fietsen is niet zo erg als lopen. Dus het werkt wel. Maar deze man, die, ik weet niet wat hij ervan vindt. Ja, wat vind jij ervan? Boogie. De grootste verandering in deze straat is dat wij naar 30 km/u gaan. Hierdoor is er ruimte ontstaan door de versmallen van de rijbanen voor extra vergroenen. En zijn er vrijliggende fietspaden gekomen voor de veiligheid van de fietsers. In totaal is in dit project ongeveer 900 vierkante meter eigenlijk verharding eruit gehaald en hebben we kunnen vergroenen. Zoals zichtbaar komt het gras al uit. Het voordeel van vergroenen is ook voor de klimaatadaptatie dat het regenwater wordt opgenomen in de grond. We zijn aan het werk hier. Wij zijn van de bestrating. We zijn nu betonpalen aan het zetten. Mooi weer erbij. Je ziet veel hier. Dus ja hoor, wij vermaken ons wel. Je bent geen Amsterdammer hoor ik. Wel fan van Ajax? Wel fan van Ajax, ja. Dat is niet zo leuk op het moment, maar ja. Komt wel weer goed. De werkzaamheden die nog gedaan moeten worden, is zoals zichtbaar, is dat we de rijbaan nog moeten asfalteren. De rijbaan aan de noordzijde die is zo goed als definitief. En aan de zuidzijde moeten we nog het geheel asfalteren. De Diepenbrokstraat kreeg in 1931 zijn naam en is vernoemd naar de Amsterdamse componist Alfons Diepenbrock. De straat wordt gekenmerkt door de vele villa's en hier hebben dan ook meerdere bekende Nederlanders gewoond. Zoals Wim en Gerda Duisenberg, Willem Enstra en de familie Dreesman. Op deze foto, gemaakt in 1960, is op de achtergrond de bouw van de RAI te zien. Mede hierdoor is de Diepenbrokstraat een belangrijke verkeersader geworden. Al 40 jaar, dus super. Het was super. Mooie buurt. Ja, zeker. Vorige week stond de fiets in de Fraunhoferstraat en die is gewonnen door Aaron. Weet jij waar de fiets deze keer staat en wil je kans maken op het zadelhoesje? Mail dan het antwoord. In de laatste week van april, dus van 29 april tot en met 3 mei, gaan wij de Diepenbrokstraat in het geheel afsluiten, ook voor de fietsers. Dan gaan wij ook de rijbanen volledig voorzien van asfalt en ook het fietspad. En gaan we de rijbaan voorzien van beleiding. Dit is niet mogelijk met het verkeer op het werk. Aan het einde van de week van 3 mei zijn we klaar met de werkzaamheden en hebben een hele mooie groene, veilige straat die dan opengesteld is voor al het verkeer. Dit was het verkeer. Tot de volgende keer.